Pues si sientes, si no, no. Siéntate bien. Vamos así. Respira. Normal. Mira, ya vamos a arrancar para arriba. Ya. Subimos. ¿Cómo te sientes? ¿Bien? Ok. Mira, ya estamos en las nubes. Mira las nubes, Liam. Wow. Ya estamos arriba. Qué lindo, mira, mira el celular. Está saliendo el sol. ¿Estás bien? Känner du dig bra? Ja. Känner du dig bra? Dames en heren, de verlichting van het bordje stoelriem vast zal zo dadelijk worden uitgedaan. Wij raden u echter aan om uw stoelriem gesloten te houden als u in uw stoel zit. Denkt u eraan dat er handbagage uit de bagagebakker kan vallen als u deze opent. Graag brengen we de voordelen van het Air France KLM Frequent Flyer programma Flyerblue onder uw aandacht. Mocht u interesse hebben, dan kunt u zich aanmelden op deze vlucht of registreren via klm.com.